van Marum. Voor alle duidelijkheid, ik ben niet afhankelijk van dit werk voor mijn broodwinning en ik zeg dat zodat u weet dat ik hier niet uit eigen belang zit. Ik heb gedegen hydrologische en geologische kennis. De wijze waarop de schademelders in Groningen behandeld, misleid, onder druk gezet en opgelicht worden is schokkend. De expert van het CVW ontkent alles. Ik word door de eerste lijns expert geprezen om mijn uitgebreide causale onderzoek, maar toekennen mag hij niet. De fundering wordt buiten de calculatie gehouden. Binnen 3 weken beslissing is onwerkbaar. Beloofd uitstel wordt weer ingetrokken. Vervolgens toch gegeven. Meneer belt me terug. Mijn vrouw kan de spanning niet meer aan. Ze gaan akkoord met het bod van de NAM. Mijn man is weer spoorloos. Ik maak me ernstig zorgen. Ik hoop dat hij maar naar onze zoon in Denemarken is gegaan. En dat hij zichzelf niks aandoet. Oorzaak? Een niet afgehandelde schade en onveilige situatie waar de NAM geen verantwoordelijkheid voor wil nemen. Ook deze mensen zijn onder druk van hun gezondheid met een veel te laag bod van de NAM voortgegaan. Rundveehouders, akkerbouwers en een varkenshouder. 2 claims van respectievelijk tussen de 5 en 6 miljoen. Stress en ellende vanaf 2012. Wonen met een gezin in een bouwketen. Problemen met financiering bij de bank. Problemen bij bedrijfsovername. Misgelopen fosfaatrechten vanwege een ingestorte stal. Verliezen van contracten met afnemers van varkens als een nieuwbouw gepleegd moet worden. De nog bestaande gebouwen totaal los vanwege de beving. Problemen met klimaatbeheersing bij de varkens vanwege de lekke kelders. Dagelijks met gevaar voor mensen op dieren op roosters die nog net op een randje van de oplegging balanceren. Zieke dieren, hogere kosten, boetes, torenhoge rekeningen voor eigen onderzoek, omdat de NAM het nalaat. NAM legt beperkingen op aan de contra-experts en weigert te betalen als ze zich niet houden aan hun regels. Het coulante eindbod voor 1 van de 2 voornoemde 5 tot 6 miljoen schade, €39.080. De onzekerheid bij deze mensen is slopend. Het is erop of er hun onder. Hun enige houvast zijn de contra-experts en hun advocaten. Hartelijk dank ook voor uw indringende bijdrage.